Chemieconcern 3M wist 30 jaar geleden al dat het lozen van PFAS-chemicaliën in de Westerschelde schadelijk was. Blijkt uit interne stukken. Ze hebben zelf normen vastgesteld om te kijken hoeveel PFAS kunnen we lozen in de rivier. En ze stellen dan zelf ook vast, het staat letterlijk in die stukken, dat de vastgestelde normen de acceptabele normen overschrijden. En verder in deze Zeeland nu. Deze rifjes moeten leven terugbrengen. En nog één laatste blik op het panorama. Goedenavond. Chemiebedrijf 3M was al jaren op de hoogte van de schadelijke gevolgen van PFAS-chemicaliën. Maar ondanks die kennis bleef het doorgaan met het lozen van de chemicaliën op de Westerschelde. Dat zegt de Nederlandse Vissersbond op basis van interne documenten die ze in handen hebben. En hiermee wil de Vissersbond een schadevergoeding afdwingen bij 3M... omdat vissers door de vervuiling niet meer op de Westerschelde mogen vissen. De Westerschelde is sinds 2022 van Vlissingen tot Antwerpen verboden gebied voor vissers. Omdat er veel te hoge waarden van PFAS-chemicaliën gevonden werden in vissen en garnalen. Een van die chemicaliën, namelijk PFOS, is prominent aanwezig en dat wordt toegeschreven aan de 3M-fabriek in Zwijndrecht. De Nederlandse Vissersbond besloot om actie te ondernemen tegen 3M en morgen staan de partijen voor de rechter. Dit is een testzaak die door de Nederlandse Vissersbond tegen 3M is aangespannen. En in die procedure zoeken we namens één visser een bevestiging van de Nederlandse rechter dat 3M uit België en 3M uit Amerika in Nederland verantwoordelijk kunnen worden gehouden voor de schade die hier wordt geleden door de PFAS-vervuiling. Het bewijs voor de PFAS-vervuiling van de Westerschelde bracht Kamstra naar Amerika. Daar kreeg hij documenten onder ogen die tot dan toe geheim waren gehouden. Wat allereerst opvalt is dat die informatie wel wat inzicht geeft in de hoeveelheid PFOS die precies door de fabriek in Antwerpen is geloosd. Kamstra liet milieuchemicus Giel Jonker de documenten inzien en die las dat naast PFOS 3M tot 2 jaar geleden vergunningloos een andere PFAS, namelijk TFA, rijkelijk de Westerschelde liet invloeien. Ik zeg op grote schaal, maar dan gaat het ook echt over meer dan 90% van een totale PFAS-lozing bestond uit TFA. En hoeveel kilo hebben we het dan? Dan hebben we het over zo'n 26.000 kilogram per jaar. En dat is verdomde veel. PFOS is in hoge mate in vis en garnalen in de Westerschelde aangetroffen. De documenten laten zien dat 3M 30 jaar geleden al op de hoogte was van de schadelijkheid van de stof. Dit zijn dossiers uit de jaren 90 en er was gewoon op dat moment al heel veel kennis. Desalniettemin is men doorgegaan met produceren. Ze hebben zelf normen vastgesteld om te kijken hoeveel PFAS kunnen we lozen in de rivier voordat het op korte en langere termijn schadelijk is voor vis. En ze stellen dan zelf ook vast, het staat letterlijk in die stukken, dat de vastgestelde normen de acceptabele normen overschrijden. Ondanks die wetenschap loosde 3M in een kwartaal in 2004 volgens Kamstra een enorme hoeveelheid PFOS. Er zit een rapportage in waaruit blijkt dat in het derde kwartaal van 2004 nog ongeveer 4,5 kilogram PFOS per dag in de Schelde terecht kwam. Maar we hebben het nog steeds over zo'n paar 100 kilogram per jaar en dat is toch steeds fors. Zeker voor een stof als PFOS, want die hoopt juist weer heel erg goed in vis en in garnalen. 3M zelf wil niet op camera reageren en beantwoordt onze vragen niet inhoudelijk. Ze houden het bij een statement. We hebben in 2022 aangekondigd dat we wereldwijd zullen stoppen met de productie van PFAS tegen eind 2025 en liggen hiermee op schema. Sinds eind 2024 zijn alle PFAS-gerelateerde productieactiviteiten op de 3M-site in Zwijndrecht beëindigd. Het is nu afwachten in hoeverre de opgedoken documenten de Vissersbond zullen helpen in de komende rechtszaak. Het is sowieso te verwachten dat die zaak een lange adem zal vereisen. Het gaat niet goed met de zeebodems en de waterkwaliteit. Oesterriffen zouden daar verandering in moeten brengen. En daarom is in het Veersemeer gestart met de aanleg ervan. Het gaat om deze blokken met oesterlarven die in het water zijn gelegd. Dus die oestertjes die zijn nu heel jong, ongeveer 2 mm. En die hebben we laten inzaaien op kleisubstraten. En die substraten zetten we dan nu uit in het Veersemeer. Waardoor het een soort start wordt van een nieuw rif. Dus vanaf nu gaan die oestertjes groeien en die gaan zich ontwikkelen tot grote oesters die uiteindelijk een zelfonderhoudend rif gaan vormen. Oesters zijn niet alleen goed voor de biodiversiteit, maar filteren ook het water.
En de riffen geven ook ruimte aan leven voor bijvoorbeeld kreeften. Maar het duurt nog wel even voordat dat zover is. We moeten het een beetje de tijd geven, dus we verwachten dat ze nu al hard beginnen te groeien. En we zullen nu al zien dat er veel andere soorten op en afkomen. Het zal naar verwachting een jaar of 10 duren voordat deze riffen zijn uitgegroeid tot een permanent rif. Bij Douw in Terneuzen staan 70 banen op de tocht. Dat heeft het bedrijf vanmiddag laten weten. Het gaat om functies binnen de planning, voorraadbeheer en transport. Douw laat weten dat de stappen nodig zijn om concurrerend te blijven. Het is niet duidelijk of er gedwongen ontslagen vallen of dat het via natuurlijk verloop zal gaan. Douw is met 3700 medewerkers een van de grootste werkgevers van Zeeland. Het vermoeden was er al bij de organisatie van Film by the Sea, maar het is nu ook bevestigd door de cijfers. Het filmfestival heeft in totaal 45.000 bezoekers getrokken. En dat is ruim 9% meer dan vorig jaar. De best bezochte film was Een vrouw als Monique, met Monique van de Ven in de hoofdrol, die tijdens het festival een Lifetime Achievement Award kreeg. Het moet de zorg toegankelijker maken en voorkomen dat je niet meer van het kastje naar de muur wordt gestuurd. Dat is kerngezond kort samengevat. En dat wordt langzamerhand een Zeelandbrede organisatie, waarin zorginstellingen en gemeenten nauw met elkaar samenwerken. 6 gemeenten hebben zich al aangesloten en er komen er naar verwachting dit jaar nog 2 bij. Kerngezond startte een aantal jaar geleden in Vlissingen met geld uit het compensatiepakket voor het wegblijven van de marinierskazerne. Het doel was en is nog steeds om door een betere samenwerking de zorg beschikbaar te houden voor iedereen. Door die samenwerking kunnen mensen nu bijvoorbeeld zelf hun ogen druppelen, zodat zorgverleners ergens anders ingezet kunnen worden waar ze harder nodig zijn. En we zorgen ook dat de huisarts en de oogarts ook allemaal aangeven van ja, daar komen we niet meer voor, dat kan u zelf. De gemeente Borselen heeft zich een jaar geleden aangesloten bij Kerngezond. Onder meer om de problemen onder jongeren aan te pakken. Uit onderzoek blijkt dat 25% van de jongeren in Borselen zich ongelukkig voelt. Werk aan de winkel dus. Wat we nu als eerste gaan doen is de samenwerking versterken tussen de partijen. Dus de korte lijntjes, zorgen dat we gaan signaleren. Echt gericht op preventie. Dus we gaan kijken naar wat is er nu aan preventief aanbod. Want er blijkt al wel heel veel te zijn in Borselen. Maar weet iedereen dat te vinden? Past het bij de problematiek? Dus dat gaan we nu uitzoeken. Ik weet dat het nog beter kan, maar wij merken op de werkvloer dat het echt wel goed werkt. Bijvoorbeeld bij 10 jaar is het preventief schoolonderzoek. Dan spreken we met het kind en de ouder is er ook bij. En dan komt er soms wel eens een vraag van, ik vind het een beetje moeilijk om in een grote groep te spreken. En wat dan bijvoorbeeld voor ons dan heel makkelijk is dat je zegt, oké, zou het aanbod voor een weerbaarheidstraining bijvoorbeeld bij het SMBO iets kunnen zijn, dus een groepstraining. En dat maakt dan dat je gewoon de weg makkelijk kan bewandelen om de zorg te krijgen voor het kind. De gemeenten die zich aansluiten bij Kerngezond hoeven niet zelf het wiel uit te vinden. Vlissingen helpt daar waar nodig. Er zijn ook projectleiders, kwartiermakers, die hebben veel contact met elkaar en die zorgen eigenlijk dat het in elke gemeente op een min of meer vergelijkbare manier aangepakt wordt. Kerngezond was in het begin een beetje van wat is het? Ook een beetje aftasten. Van wat betekent het meer voor ons dan wat we al deden? En wat we nu zien vanuit de wijkbeelden, dat er op preventie nog best wel heel veel misschien te winnen is. En dat is natuurlijk de meerwaarde ook van Kerngezond. Dat we met andere partijen nu gaan kijken wat bieden wij, wat bieden jullie en wat missen wij nog. En dan samen kijken wie kan dat dan bieden. Kerngezond blijft groeien. Naar verwachting sluiten 2 andere gemeenten zich dit jaar nog aan. Door teruglopende bezoekersaantallen en vooral door een gebrek aan een nieuwe locatie sloten vandaag de deuren van Panorama Walcheren. De kerk in Vlissingen, waar de doeken tot vandaag werden tentoongesteld, wordt verbouwd. En dus valt de doek voor de tentoonstelling met panoramische schilderijen. Het is de laatste keer dat de doeken in hun volle glorie en samenhang waren te bekijken. Niemand die weet wanneer ze weer allemaal te zien zijn. En daarmee verdwijnt het levenswerk van schilder Jo de Mont-Tak. 15 jaar lang, elke maandag geschilderd. Nou ja, ongeveer 600 dagen. En dan heb ik 10 hele grote schilderijen gemaakt. Die gaan nu bijna allemaal naar de opslag. Zonde, vindt ook het bestuur van Stichting Panorama Walcheren, die er alles aan heeft gedaan om dat te voorkomen. Met de gemeente Vlissingen hebben we veelvuldig overlegd. Alleen ja, we hebben wel veel ruimte nodig. Maar het liefst natuurlijk ook in de stad Vlissingen zelf.
Niet in Vlissingen-Oost of zo, want dan hebben we natuurlijk helemaal geen mensen die ons komen bezoeken. De laatste dag zorgt voor gemengde gevoelens. Ja, laat ik het zo zeggen, ik moet mezelf voorhouden dat ik daar positief in sta, anders word ik vooral boos en teleurgesteld, maar dat wil ik eigenlijk niet. Op een gegeven moment moet je het ook loslaten, dat het gewoon bestaat, maar goed, niet meer zichtbaar is, maar ja, we zullen zien, ik weet het niet. Het was een rustige dag met aan het begin wat nevel en een mistbank hier en daar. Maar verder een ronduit zonnige dag bij maximaal 18 graden. Morgen en woensdag vergelijkbaar met vandaag. Vanaf donderdag dan lijkt er verandering in te komen met meer bewolking en ook wind. En verder tegen het weekend aan een grotere regenkans. Ja, dat wordt een lekker wandelweekend zo met de Kustmarathon. In ieder geval tot zover deze Zeeland voor vandaag. Voor het allerlaatste nieuws kan je ons natuurlijk ook online volgen via onze app, de socials en natuurlijk omroepzeeland.nl. Voor nu nog een hele fijne avond.